Geachte aanwezigen, helaas een gelimiteerd aantal hier fysiek in de aula van de Universiteit van Maastricht en andere elders online. Ouders, partner, familie, vrienden en collega's van de orator. Welkom op deze academische zitting, een prachtige zonnige dag waarop Machteld Marcelus, professor Dr. Machteld Marcelus, hoogleraar transdiagnostiek in de psychiatrie bij de Faculty of Health, Medicine and Life Sciences haar oratie zal houden. Beste Machteld, de benoeming was afgelopen jaar noodgedwongen via Zoom en per brief. Maar vandaag hebben we elkaar dan eindelijk in levende lijven kunnen ontmoeten en zijn we ook benieuwd naar jouw presentatie. Machteld, geboren in Paramaribo, Suriname, en langzamerhand via Doetinchem en Utrecht naar Maastricht afgedaald, waar je in 1996 begon aan je promotieonderzoek onder supervisie van professor Jim van Os. En een vervolgopleiding in de psychiatrie genoot ook in onze regio. Sinds 2003 gecertificeerd psychiater, sinds 2013 een RGS-erkenning als opleider psychiatrie en werkzaam als consultant psychiater bij GGZ Eindhoven. Tevens werkzaam als klinisch psychiater in Maastricht en gaandeweg ook de academische ladder beklommen als van universitair docent, universitair hoofddocent en nu als hoogleraar. We zullen daar straks vast nog meer van horen, want ik ben zeker wat vergeten te vermelden. Bijvoorbeeld post-academisch onderwijs. Want we weten, we zijn nooit uitgeleerd. Onder andere ook gestimuleerd door het vernieuwende onderzoek dat Machteld verricht naar transdiagnostische mechanismen van psychische klachten en personalisering van diagnostiek en behandeling van die klachten met innovatieve meetinstrumenten. En dat doet ze natuurlijk niet alleen, maar in een mooie samenwerking tussen de GGZ Eindhoven, het Maastricht UMC Plus en de Universiteit Maastricht, ingebed bij de onderzoeksschool Mens. En verder in toonaangevende nationale en internationale consortia, zoals ook al blijkt uit de diversiteit van de toga's die we hier om ons heen zien. Team Science avant la lettre, met een verbindend leider op het terrein van zowel zorg en onderzoek. Machteld, die ook nog eens zeer muzikaal is, met de tuba in de hand. Ik hoop dat ik u benieuwd gemaakt heb naar de vele indrukwekkende activiteiten van deze energieke, bezige bij. En ik nodig u daarom graag uit om, ik nodig jou graag uit om ons mee te nemen in het academische verleden, maar vooral ook de plannen van de toekomst. Machteld, aan jou het woord. Geachte mevrouw de prorector, geacht college van bestuur, zeer gewaardeerde collega's en lieve vrienden en familie hier en in deze zaal en in de zalen op de Tongerse straat met de livestream en natuurlijk ook de mensen thuis online. Ik vind het geweldig dat in deze speciale tijd we op deze manier toch in zo grote getalen dit moment van aanvaarding van mijn leerstoel met elkaar kunnen delen. Ik voel me vereerd om hier te staan en dat is dankzij iedereen met wie ik heb mogen samenwerken en van wie ik geleerd heb. De titel van mijn leerstoel is Transdiagnostiek in de psychiatrie. Ik ga u wat vertellen over het vakgebied en begin met de probleemdefinitie, wat de transdiagnostische benadering kan bieden daarin en de toekomstplannen binnen mijn leerstoel. Met een reflectie ook op de ontwikkelingen binnen de zorg en binnen de opleiding. Een patiënt met 6 of 7 diagnosen is geen uitzondering in de psychiatrie. Sterker nog, je vindt zelfs mensen met meer diagnosen.
Simpelweg omdat de verschillende criteria voor een psychische aandoening volgens de DSM-5, het klassificatiesysteem dat wereldwijd gebruikt wordt, vaak overlappen. Het gevolg is dat bij 80% van de patiënten in de GGZ sprake is van comorbiditeit. Daarnaast voldoen patiënten met heel veel verschillende symptomen nog steeds aan dezelfde DSM-diagnose. Dat noemen we heterogeniteit. Dat geeft dus, het zijn dus geen homogene groepen en daar wordt eigenlijk heel weinig rekening mee gehouden in onderzoek en praktijk. Het systeem is puur descriptief en beschrijft geen oorzaken. Er bestaan inmiddels honderden stoornissen in de DSM en in verband met de almaar toenemende aantallen van stoornisspecifieke behandelprotocollen knelt het opleiden van professionals daarin. Belangrijker nog is dat het systeem geen goede basis biedt voor het personaliseren van de behandeling, terwijl dat toch het speerpunt zou moeten zijn. Ook belangrijk is dat we inmiddels weten dat DSM-diagnosen erg slecht klinisch relevante uitkomstmaten voorspellen, zoals zorgbehoeften of het type behandeling dat iemand nodig heeft. De grenzen van de stoornissen in dit systeem zijn gebaseerd op onderlinge afspraken over naamgeving aan groepen symptomen en dat is dus geen weerspiegeling van de realiteit, maar een kunstmatige indeling. In de realiteit bestaan deze hokjes niet, dat weten we wel, maar daar handelen we vaak niet naar. Zowel in onderzoek als in de praktijk worden deze indelingen nog altijd als zijnde discrete en specifieke ziekte-entiteiten opgevat. In de zorg is het zogenaamde diagnose-behandelcombinatie-vergoedingssysteem hier aangekoppeld. Dit laatste heeft ertoe geleid dat voordat de diagnostiek duidelijk is, er vaak al een label moet zijn. En omdat eenmaal afgegeven diagnostische labels vaak worden overgenomen van het een naar het andere dossier, schuilt hierin een gevaar van over, onder en verkeerde behandeling. Wel gunstig is dat per 2022 de DBC-vergoedingssystematiek overgaat naar een zorgprestatiemodel en dat echt iets zegt over de geleverde zorg en veel meer kijkt naar het vervullen van daadwerkelijke zorgbehoeften. Dit roept misschien de vraag op wat dan eigenlijk een mentale stoornis wel is. Psychopathologie omvat in feite multidimensionele transdiagnostische symptomen. Beginnende psychopathologie bestaat in feite uit een soort van microfenotypen die dynamisch zijn. Dat is een mix van milde subklinische vormen van psychopathologie. Hier ontstaat in een latere fase eventueel het macrofenotype uit, oftewel de volledige syndromen. Deze macrofenotypen, bijvoorbeeld een depressieve stoornis of een psychotische stoornis, bevinden zich, zoals uit de overvloedige literatuur is gebleken, op een continuum en zijn geen statische fenomenen. Dus zowel in de vroege fase als in de late fase is er sprake van een dynamisch spel van symptoom-symptoominteractie en symptoom-contextinteractie dat leidt tot fluctuerende vormen van psychopathologie. Dat is een groot contrast met het huidige DSM-systeem, waar in de praktijk ook een soort schijnzekerheid van uitgaat. Bijvoorbeeld als we kijken naar de uit de diagnose voortvloeiende behandelstrategieën. Dat wil zeggen, er is bijvoorbeeld een psychose en daar komt al vrij snel een antipsychoticum aan te pas. Maar zo recht toe recht aan is het natuurlijk niet. Er wordt veel te weinig rekening gehouden met belangrijke karakteristieken zoals andere symptomen, ernst, somatiek, zorgbehoeften, etcetera. Historisch gezien lijken theorieën zoals die van George Kelly, een Amerikaanse psycholoog, hier al naar te verwijzen. Hij sprak over transitive diagnosis, wat vanuit de door hem beschreven personal construct theory. Vanuit die theorie is het doel van diagnostiek het creëren van betekenisvolle constructen die informatief zijn voor dit moment. Het zijn dus geen onveranderbare dingen. Of zoals Jonathan Raskin aanhaalde in zijn podcast, you have to keep up with your clients. De patiënt is altijd in proces. We moeten dus zorgen dat we daar als behandelaren niet achteraan lopen. Waarom is een systeem dat zoveel nadelen kent eigenlijk zo prominent aanwezig, zo'n lange tijd?
Natuurlijk, er zijn heel veel voordelen geweest en het alternatief is ook niet heel gemakkelijk. Zeker niet vanuit het besef dat de eerste DSM in 1952 verscheen en we dus met een hele ruime traditie zitten. De DSM heeft gezorgd voor uniforme wereldwijde communicatie over psychische aandoeningen. Een depressie is een depressie, of je nu in Nederland zit of in de VS. Dus oftewel heel erg consistent en betrouwbaar, maar heel beperkt valide. Daarnaast heeft de DSM het wetenschappelijk onderzoek naar effectiviteit van behandelingen enorm gestimuleerd. En ook eveneens het neurobiologisch onderzoek. Maar tij is al een tijdje aan het keren. De vooruitgang klinisch en wetenschappelijk wordt gehinderd en dat is ook logisch als je een stoornis beter wilt begrijpen vanuit de realiteit, dan moet je niet in die hokjes blijven zoeken naar antwoorden tussen de kunstmatig aangebrachte grenzen. Maar wat is dan het alternatief? Wat dan kan een transdiagnostische benadering dan bieden in de bovengenoemde problematiek? En first of all, wat verstaan we nu eigenlijk precies onder transdiagnostiek? Weer zo'n transwoord, zoals Therese van Amersfoort in haar oratie met betrekking tot haar leerstoel transitiepsychiatrie uitsprak. De term duidt op stoornis ofwel diagnose overstijgend. Het vertrekt vanuit de beperkingen die we ervaren in de manier waarop we nu diagnostiek bedrijven, met als doel om voorbij die kunstmatige grenzen gedeelde en niet gedeelde mechanismen op te sporen en uiteindelijk tot een nieuwe manier van subtypering van aandoeningen te komen, die beter aansluiten bij de noden van patiënten en hulpverleners. Het betreft een meer overkoepelende blik op psychopathologie, waarbij tevens geprobeerd wordt om vanuit de mechanismen en subtyperingen tot nieuwe en meer gepersonaliseerde interventies te komen. In de basis zal een transdiagnostische benadering tot minder symptoomgericht en meer procesgericht werken zorgen. Naar verwachting vergroot dit de effectiviteit van de behandeling. En dat is niet alleen omdat het van invloed is op meerdere syndromen, maar ook omdat oplossen van het onderliggende probleem waarschijnlijk... In de basis zal een transdiagnostische benadering tot minder symptoomgericht en meer procesgericht werken zorgen. En naar verwachting vergroot dit de effectiviteit van de behandeling. Niet alleen omdat het van invloed is op meerdere syndromen, maar ook omdat oplossen van het onderliggende probleem waarschijnlijk op lange termijn effectiever is dan symptoombestrijding en sequentiële behandelingen. We kennen allemaal de voorbeelden van de patiënt die van het ene zorgprogramma naar het andere reist, met steeds wisselende behandelaren. Nu zijn er onder de stoornisspecifieke behandelvormen natuurlijk ook al wel in de huidige praktijk procesgerichte vormen aan te wijzen, zoals bij uitstek de psychotherapie. Maar het gaat dus vooral om het aangrijpingspunt van een gedeeld mechanisme waardoor meerdere aandoeningen tegelijkertijd behandeld kunnen worden. Veel professionals in de psychiatrie staan inmiddels open voor alternatieven, voor een andere benadering van psychische aandoeningen, maar weten nog onvoldoende van de mogelijke opties en ontwikkelingen. Ik neem u in een aantal concrete ontwikkelingen mee. Wellicht het meest bekend zijn de RDoC en HITOP modellen. Het RDoC model, dat in 2009 door de NIMH in de VS naar voren werd gebracht, werkt bottom-up. Dat wil zeggen, het probeert bouwstenen te vinden voor psychologische dysfuncties en neurale circuits vanuit de basale neurowetenschappen. Het is dus geen nieuw klassificatiesysteem, maar probeert daar aan bij te dragen. Het HITOP-initiatief werkt in feite vanuit de omgekeerde benadering en probeert vanuit het optrekken van nieuwe grenzen achter de oorzaken van syndromen en spectra te komen. HITOP sluit beter aan bij de praktijk en verdere validatie zou moeten uitwijzen of het framework ook gebruikt kan worden om te beslissen of behandeling gericht moet worden op individuele stoornissen of in het geval van comorbiditeit op stoornisoverstijgende spectra.
Ook kan het richting geven aan de ontwikkeling van transdiagnostische behandelingen gericht op die spectra. ARDOC en HITOP lijken ook de krachten te gaan bundelen om wellicht tot een eenduidige psychiatrische nosologie te komen. Een goed en sneller klinisch implementeerbaar alternatief lijkt klinische stadiëring of klinische karakterisering van psychopathologie te zijn. De stadiëringsmodellen die hebben oog voor dimensieel karakter, voor ernst en progressie en doen meer recht aan de complexiteit en de comorbiditeit. Ze kunnen transdiagnostisch toegepast worden. Het geeft handvatten met betrekking tot de fase van de psychische aandoening waarin iemand zich bevindt of welke behandelingen het beste geselecteerd kunnen worden. Een framework voor klinische karakterisering omvat allerlei relevante klinische karakteristieken die over stoornissen heen bekeken kunnen worden en welke vragenlijsten daarvoor gebruikt kunnen worden. Het nauwgezet in kaart brengen van dergelijke karakteristieken over stoornissen heen kan bijdragen aan nieuw onderzoek voor subtyperingen, het vinden van subtyperingen. Een laatste voorbeeld van een transdiagnostische benadering is het netwerkmodel, waarin de focus ligt op de dynamische interacties tussen heel veel verschillende symptomen. Hoort er ook bij. Symptoomnetwerkmodellen die kunnen gebaseerd zijn op hoogfrequent gemeten psychische ervaringen, zoals we bijvoorbeeld doen met de experience sampling methode. Dat doen we dan binnen de context van het individu. En deze geven direct allerlei mogelijkheden tot individuele aangrijpingspunten voor behandeling op maat. Dit zijn de zogenaamde N-1-studies. En deze directe, gepersonaliseerde feedback vergroot het proces rondom shared decision making. Dergelijke netwerken geven veel inzicht in de onderlinge samenhang van transdiagnostische symptomen en zijn een hele goede basis voor personalisering van de zorg. Netwerkmodellen kunnen ook op groepsniveau bekeken worden. Dus dit is een eerste voorbeeld van N-1-niveau. Hier hebben bijvoorbeeld een viertal research practitioners binnen GGZE op N-1-niveau gekeken naar netwerken voor en na een cognitieve gedragsbehandeling bij een patiënt met subklinische psychotische klachten en andere problematiek. En dit geeft het gemiddeld niveau over een stuk of 5 N-1's weer. En hier ziet u bijvoorbeeld de uitwerking van het netwerk voor één individu, waarbij interessant was dat de verbinding tussen affectieve en psychotische klachten verdween. Dergelijke netwerken geven dus dat inzicht in die onderlinge samenhang. En als je op groepsniveau kijkt, dat doet Bernardo Mauro, PhD-student uit Lissabon, die ik samen met collega Roberto Doornbal-Bakker begeleid en Louis Madeira van de Universiteit van Lissabon. En hij vond bijvoorbeeld aanwijzingen dat dergelijke netwerkmodellen mogelijk ook klinische relevantie kunnen hebben, omdat ze bijvoorbeeld een verschil laten zien tussen patiënten die in remissie zijn en die niet in remissie zijn. De hierboven besproken transdiagnostische modellen sluiten elkaar niet uit en hebben ook overlap. Ze neigen allen om van categorieën naar een dimensionele benadering te gaan of een combinatie van beide. Uiteindelijk is het doel en de verwachting dat we een betere vorm van subtypering en of nosologisch systeem krijgen. Waaruit blijkt dat de transdiagnostische benadering het veld verder kan helpen.
Er is de laatste jaren een enorme stijging in literatuur met de term transdiagnostisch. Als ik de term in PubMed intyp, geeft dat meer dan 3000 hits en met een exponentiële groei. Waar in 2016 het aantal publicaties 325 op jaarbasis was, was dat in 2020 al 700 publicaties, op jaarbasis. Het is daarom goed om wat orde in de chaos te scheppen en onderscheid te maken tussen transdiagnostische symptoomstudies, proces- of mechanismestudies en interventiestudies. Bij mechanismen bijvoorbeeld kan gedacht worden aan de volgende niveaus: biologie, cognitie, waarnemen, emotie, gedrag en dat alles in de context. Veel onderzoek is gedaan naar diagnose overstijgende processen binnen één diagnostisch spectrum. Bijvoorbeeld een affectief spectrum of psychose spectrum. Maar om echt goed zicht te krijgen op transdiagnostische processen is spectrumoverstijgend onderzoek nodig. En ook onderzoek in niet-klinische populaties. Dus de focus moet naar het onderste gedeelte van de piramide. Vanuit de psychotherapie wil ik twee voorbeelden aanhalen. De psychotherapie heeft al een hele lange, rijke traditie van transdiagnostische benadering. En in 2003 stelden Fairburn en collega's dat bulimia nervosa, anorexia nervosa en atypische eetstoornis mogelijk niet kwalitatief verschillende stoornissen zijn, omdat ze dezelfde kenmerkende psychopathologie delen, zoals het overwaarderen van eten, lichaamsvorm en gewicht, als ook de controle daarop, waarbij het echte verschil vooral zit in de relatieve balans tussen te weinig eten en overeten en het effect op gewicht. Fairburn ontwikkelde daarop een transdiagnostische behandeling. Een ander voorbeeld is in 2009 ontwikkelde Brown en Barlow een cognitieve gedragsinterventie gericht op neuroticisme en daaruit voortvloeiende emotieregulatie bij angst- en depressieve stoornissen. Dit protocol is bewezen effectief, ook in vergelijking met stoornisspecifieke behandeling, zoals in een recente ECT in angststoornissen gezien wordt. Een andere vorm van therapie waar ik en mijn team onderzoek naar heb gedaan, heeft betrekking op acceptance commitment therapy bij jongeren. ACT is bij uitstek een transdiagnostische interventie waarbij het gaat om het vergroten van cognitieve flexibiliteit in een veranderende context. Een RCT werd gedaan bij 60 jongeren met milde depressieve en psychotische klachten. En zij deden een ESM-gebaseerde ACT-training. Via de app werden oefeningen verstrekt en de klachten in de context van de patiënten konden zo worden gemeten. In deze studie namen de depressieve stemmingsklachten significant af en de distress naar aanleiding van subklinische psychotische ervaringen nam niet significant af. En er was een lichte stijging van negatief affect, oftewel al met al wat mixed resultaten. Een recente, nog niet gepubliceerde ACT-studie met Ines Meijngermeijs als principal investigator binnen het psychose spectrum laat positieve resultaten zien, met name met betrekking tot de afname van negatieve symptomologie. En dat is een hele belangrijke bevinding, omdat dit vaak de moeilijk te beïnvloeden symptomen zijn. Dat is dus motivatieverlies of anhedonie. Dat zijn negatieve symptomen die vaak lastig te behandelen zijn. Het aantal vergelijkende onderzoeken waarin een nieuwe transdiagnostische interventie vergeleken wordt met controleconditie neemt heel sterk toe. Maar het aantal RCT's met een directe vergelijking met stoornisspecifieke interventies is nog zeer beperkt. Een andere vorm van transdiagnostisch onderzoek is kijken naar de rol van bepaalde symptoomdimensies binnen andere syndromen of spectra. Een voorbeeld hiervan is de studie van Kim van der Linden, GZ-psycholoog die haar promotietraject zojuist heeft afgerond en op 11 oktober haar proefschrift verdedigt. Zij heeft binnen het autisme spectrum het voorkomen van psychotische ervaringen in het dagelijks leven onderzocht en naar onderliggende processen gekeken. Zij vond een verhoogde psychotische reactiviteit op stress,
bij volwassenen met autisme-spectrumstoornissen en ook een verhoogde emotionele stressgevoeligheid. De biologische stressreactiviteit, gemeten aan de hand van de cortisolsampling in het dagelijks leven, vertoonde geen groepsverschillen. De emotionele stressreactiviteit binnen de autismegroep hing af van het niveau van neuroticisme. Screenen en interveniëren op deze twee transdiagnostische factoren, neuroticisme en stressgevoeligheid, kan het risico op de ontwikkeling van andere psychische klachten, inclusief psychotische ervaringen, binnen het autismespectrum dus mogelijk verminderen. Men kan daarnaast ook op inzetten op vroegdetectie van psychotische ervaringen, waarmee een kleinere groep bereikt zal worden dan als je directe preventies inzet op deze transdiagnostische risicofactoren. Het tweede onderzoek wat ik niet onbesproken wil laten is het onderzoek van Ankie Rudeloff, klinisch psycholoog en promovenda, die ik samen met Claudia Simons en Sandra Mulkens begeleid. Ankie viel het op dat in de richtlijnen voor eetstoornissen het woord psychose niet één keer voorkomt, terwijl zij vanuit haar klinische ervaring binnen het eetstoornisspectrum de indruk heeft dat er sprake is van een algemene verhoogde psychotische kwetsbaarheid, in ieder geval bij een subgroep van de patiënten. Daarnaast heeft zij ook de indruk dat bepaalde kernsymptomen van de eetstoornis, zoals het verstoorde lichaamsbeeld en de eetstoornissenstem, soms niet te onderscheiden zijn van een psychose. Deze stem heeft bij sommigen het karakter van een auditieve hallucinatie, maar wordt eigenlijk nooit zo benoemd. Vandaar dat we een studie hebben opgezegd naar het voorkomen van algemene psychotische kwetsbaarheid bij mensen met eetstoornissen en tevens naar de psychotische kwaliteit van de eetstoorniskernsymptomen. In een preliminaire analyse werd gevonden dat in 75% van de gevallen de anorectische stem bleek te voldoen aan de criteria voor een auditieve hallucinatie. De hallucinatoire stem was ook geassocieerd met auditieve hallucinaties gemeten op reguliere vragenlijsten zoals de CIRADS of de CAPE en ook met momentane psychotische ervaringen gemeten met ESM. Met andere woorden, de psychotische kwaliteit van de anorectische stem lijkt samen te hangen met het optreden van andere psychotische ervaringen. Daarnaast kwam het hele spectrum aan psychotische ervaringen van mild tot ernstig meer voor bij mensen met een eetstoornis vergeleken met de controlepersonen. Indien deze resultaten robuust zijn in het complete sample, zou dit kunnen leiden tot het identificeren van subtypen binnen het eetstoornissenspectrum en dit kan richting geven aan een meer gepersonaliseerde behandeling. Dan heb ik het nog niet gehad over het biologisch onderzoek. Het biologisch en genetisch onderzoek vindt ook steeds meer plaats vanuit een transdiagnostisch perspectief. Ook daarin bestaat al een lange geschiedenis van transdiagnostische benaderingen in de zin van vergelijkend onderzoek naar overlap en overeenkomsten tussen stoornissen, maar recent is daar een grote toename in te zien. In dit recente artikel in Psychological Medicine wordt gesproken over meer dan 100 genetische varianten die een heel scala aan psychische stoornissen beïnvloeden. Het idee is dat deze genetische risicofactoren toekomstig meer en meer aan functionele imaging fenotypen kunnen gekoppeld worden en uiteindelijk mogelijk iets gaan zeggen over de relatie met bepaalde symptomen, rekening houdend met de omgeving. Dit zou dan weer verdere bouwstenen kunnen opleveren voor bottom-up revisies van de huidige nosologie, zoals de ARDOC. Ook de neuroimaging literatuur geeft veel aanwijzing voor onder andere gedeelde breinnetwerkveranderingen over stoornissen heen. En interessant is dat dat met name is in die netwerken die van belang zijn voor de flexibele respons op omgevingsinvloeden, zoals het saliencenetwerk. Dit zou kunnen verklaren waarom een gedeeld mechanisme tot meerdere klinische manifestaties leidt. Ik heb hiermee hopelijk geschetst hoe transdiagnostisch onderzoek van meerwaarde kan zijn en de tijd zal leren
voor welke processen, subtyperingen en interventies een goede mate van evidentie wordt gevonden. Maar wat betekent dit alles nu voor toekomstig in onderzoek binnen mijn leerstoel? Mijn leerstoel die bestaat uit twee onderdelen. In het eerste deel proberen we allerlei gedeelde en niet gedeelde psychologische en of biologische mechanismen van psychopathologie vanuit de context beter te begrijpen. In het tweede deel is een van de doelen de ontwikkeling van nieuwe apps met op ESM gebaseerde methodiek, waardoor zelfmanagement in klinische en niet-klinische populaties gestimuleerd wordt aan de hand van goed geïntegreerde real-time interventies. Daarnaast willen we multimodale neuroimaging gebruiken in combinatie met machine learning technieken om op brein- en omgevingsniveau beter te gaan begrijpen hoe mentale variatie tot stand komt en wat dat betekent voor het ontstaan of onderhouden van psychopathologie. Ik zal een aantal concrete plannen bespreken. Samen met collega's van de TUE en het LUMC gaan we vanuit een toegekende NWA-ORC-subsidie met als hoofdaanvrager Joke Meijer een groot onderzoek starten. Dit doe ik samen met onder andere Yvonne de Kort en Luc Slange van de TUE en Emma Visser, de promovenda. Lisette Robs en Claudia Simons zijn hier ook bij betrokken. Ik zie enorm uit naar dit project en deze samenwerking. Het is een RCT naar de rol van biologische klokmechanismen bij het in stand houden van psychopathologie binnen het affectief spectrum en mogelijk ook daarbuiten. Het doel is om meer inzicht te krijgen in de onderliggende mechanismen van lichttherapie, om lichttherapie en andere chronotherapeutische strategieën te optimaliseren en om tot betere predictoren voor respons te komen. Het Lichtcafé van GGZE, dat gelokaliseerd is in Grand Café Het Ketelhuis op terrein de Grote Beek, speelt hier een centrale rol in. En binnenkort opent een nieuwe locatie bij Theatercafé De Hofnar in Valkenswaard. Bij voldoende bewijs hebben deze transdiagnostische, niet-invasieve, chronobiologische interventies de potentie om breed geïmplementeerd te kunnen worden, met tevens aanzienlijke mogelijkheden op het gebied van zelfmanagement en personalisering van de zorg. Zeker in combinatie met digimonitoring en actigrafie wearables. Een ander prachtig mooi samenwerkingsverband tussen de UM-TUE, Universiteit van Gent, GGZE, Kempenhagen en Philips komt tot uiting in het neurotrendonderzoek. Binnen dit consortium doen we een longitudinaal MRI-onderzoek naar depressiespectrumstoornissen om tot beter begrip en voorspellingen van het beloop te komen met behulp van transdiagnostische constructen zoals slaap, neuroticisme en trauma. We hopen daarmee via bundeling van technische en healthcare expertise te kunnen bijdragen aan een snellere ontwikkeling en implementatie van technologische innovaties in de zorg, waardoor de zorg sneller op de juiste plek terechtkomt. Bert Aldenkamp ben ik dankbaar voor zijn rol als initiator en strategoloog binnen deze interessante driepoot samenwerking tussen zorginstellingen, universiteiten en bedrijfsleven. Chris Baken en Sveta Zinger, het is fijn om met jullie samen te werken. En Farouk Ramse-Ransing, AJOS GGZE en Promovendus. En Jesper Pilmeijer, Promovendus bij de TUE. Jullie vormen een geweldig klinisch-technisch duo en zijn ondanks tegenslag en complexiteit nu voortvarend bezig met de dataverzameling. Een welverdiende pluim voor jullie harde werk. Een heel ander project naar opheldering van transdiagnostische mechanismen dat ik doe en aan het voorbereiden ben met de klinisch psychologen Karin van den Berg en Ger Keizers en Hella Jansen als topklas promovendus. Dat is een onderzoek naar de mechanismen van imagery bij psychose spectrumstoornis. Imagery is beelddenken, een transdiagnostisch fenomeen dat in klinische en niet-klinische populaties voorkomt. Aangezien 70% van de mensen met psychose stemmen hoort, de huidige therapieën eigenlijk licht tot matig effectief zijn en er ook weinig progressie is in nieuwe behandelingen van hallucinaties, kan verdieping in imagery
mogelijk leiden tot nieuwe theorievorming en behandeling. De betekenisverlening aan imagery en de effecten op emotie en gedrag lijken te verschillen tussen diverse populaties. Het idee is dat imagery mogelijk betrokken is bij het in stand houden van psychotische symptomen door misattributie van aan de psychose gerelateerde imagery. En dit kan ook angst en distress weer met zich meebrengen. Omdat de exacte mechanismen achter deze imagery-theorie voor psychose nog grotendeels onbekend zijn, willen we deze mechanismen proberen te doorgronden en onderzoeken of de cognitieve gedragstherapie voor het horen van stemmen verbeterd kan worden met imagery-technieken. Op het gebied van digimonitoring leid ik samen met Wim Veling uit Groningen een workpackage binnen de landelijke Hamlet-studie naar de termijn van doorbehandelen met antipsychotica na een eerste psychose. GGZE is binnen deze studie het regionale testcentrum voor Brabant en Limburg. Binnen de workpackage in Eindhoven staat de rol van intensieve digimonitoring tijdens afbouwen van antipsychotica centraal en wordt onderzocht of deze tool meerwaarde heeft bij het vroegtijdig signaleren van recidieven of onwelbevinden. En dat gebeurt dan op basis van 30, op basis van ESM-data, 30 NS1 afbouwtrajecten of dosisreductietrajecten moet ik zeggen, bij patiënten binnen het bredere psychosespectrum. De periode rondom op- en afbouwen van medicatie is er altijd één om waakzaam te zijn en heel goed te begeleiden. Zoals we dit soms ook pijnlijk uit de media kunnen constateren, waarin vaak ook de berichten naar voren komen, zoals het goed misgaat in de GGZ. Dosisoptimalisatie verdient dus uiterst zorgvuldige inhoudelijke afwegingen op basis van shared decision making en intensieve monitoring. Nog te vaak gebeurt het dat patiënten van de een op de andere dag stoppen met medicatie, soms vanuit gebrekkige shared decision making, soms doordat zowel patiënten als behandelaren de impact kunnen onderschatten van op- en afbouwtrajecten en daarmee gepaardgaande veranderingen in symptomen, bijwerkingen en onttrekkingsverschijnselen. Vanuit dat perspectief is er enkele jaren geleden binnen ons top GGZ-centrum VIBE van GGZE een dosisoptimalisatiepolie gestart, waar patiënten en behandelaren terecht kunnen met al hun vragen over op- en afbouwen van medicatie en dosisoptimalisering. Ook kan men extra ondersteuning krijgen bij het gebruik van digi-apparatuur en web-based feedback, zodat shared decision making een centrale rol krijgt. En hier op de dia's ziet u bijvoorbeeld de output van de monitoring en hoe informatief die kan zijn in de behandeling. Aan de hand van de bevindingen uit deze NS1-studies en vernieuwende apps willen we deze dosisoptimalisatiepolen komende jaren verder uitbouwen. Ik hoop duidelijk gemaakt te hebben hoe ik met deze onderzoeksplannen bij wil dragen aan de kennis over transdiagnostische processen en interventies en aan de ontwikkeling van technologische tools, inclusief decision tools, om de juiste interventie sneller bij de juiste persoon te krijgen. Dan een reflectie op de zorg, de ontwikkelingen in de zorg. Er zijn nogal wat problemen in de GGZ. Een beperkend diagnostisch systeem, onvoldoende implementatie van evidence-based behandelingen, te weinig gepersonaliseerde zorg, 75.000 mensen op de wachtlijst met een te verwachten 20% stijging ten gevolge van COVID-19 en een scheve zorgverdeling over mensen met milde en ernstige problematiek. Veel GGZ-organisaties zijn daarom bezig met een transitie naar ecosystemen en psychiatrische netwerkzorg, dicht bij de leefplek van mensen met zorgbehoeften. Het doel is om de samenwerking tussen partners in de wijk en vooral met het sociale domein sterk te vergroten, waardoor de mentale kracht van inwoners versterkt wordt. Zorg organiseren daar waar het hardst nodig is, vanuit schotvrije, dynamische ketenzorg. Essentieel hierbij is dat we voorbij de traditionele labels en klassificatiegrenzen gaan werken
en dat we de complexe klinische en wetenschappelijke realiteit van mentale gezondheidsproblemen als onze core business gaan zien. Het ontwikkelen en implementeren van evidence-based transdiagnostische interventie kan voor een effectiviteits- en efficiëntieslag zorgen en bijdragen aan het verminderen van bijvoorbeeld de wachtlijsten. Zeker in combinatie met schaalbare, laagintensieve mobile health applicaties die bijdragen aan preventie. Ik verwacht dat transdiagnostisch werken bij toenemend bewijs een steeds belangrijkere aanvulling wordt op stoornisspecifiek werken. Dit zowel aan de vroegdetectiekant, bij nog onuitgekristalliseerde diagnostiek, als aan de kant van complexe klinische uitdagingen, bijvoorbeeld een hoge mate van comorbiditeit. Uiteindelijk lijkt het een prima benadering om in te passen binnen een geïntegreerd generalistisch aanbod. En het toekomstig onderzoek zal verder moeten uitwijzen hoe we het beste kunnen omgaan met het indiceren naar stoornisspecifieke of transdiagnostische interventies. Bij enkelvoudige problemen lijkt het voor de hand te liggen om een stoornisspecifieke behandeling in te zetten, maar deze kan tekortschieten bij comorbiditeit. Of daar waar veel verandering te verwachten is tijdens een behandeling, bijvoorbeeld in focus van de behandeling, zorgvraag, etc. Een transdiagnostische aanpak biedt dan meer flexibiliteit, zeker ook bij een modulaire aanpak, waarbij de behandelaar in feite kiest vanuit evidence modules en die samen zelf samenstelt. Transdiagnostisch werken impliceert ook een inclusieve behandelstrategie, waarmee het oneerbiedig gezegd doorschuiven van patiënten hopelijk verleden tijd is. Binnen de op handen zijnde tradities lijkt het goed om een stevige generalistische basis te creëren met daaraan toegevoegd flexibele adviserende consulterende teams met veel specifieke expertise op een bepaald vlak, die zoveel mogelijk hun zorgmodules tijdelijk binnen de keten netwerkzorg aanbieden, maar ook eigenstandig kunnen behandelen binnen een langer traject. Als we dichter naar de eerste lijn en het terrein van de publieke volksgezondheid bewegen, ligt het ook voor de hand om nieuwe vroegdetectieprogramma's in te richten op de niveaus van universele en selectieve preventie. Het interventievlak ligt dan bij scholen, werk, eerste lijn, bijvoorbeeld het geven van voorlichting over risico en beschermende factoren, leefstijlbevorderende interventies ter preventie. Het is belangrijk om mensen met risicofactoren en multidimensionele microfenotypen vroeger op te sporen dan we nu doen. Ontwikkeling in de opleiding. Wat kan een transdiagnostische benadering betekenen voor de opleiding? Binnen de opleiding tot psychiater is in juli 2020 het nieuwe opleidingsplan de psychiater geïmplementeerd. Met die invoering worden AJOS levensfase gericht opgeleid en het onderwijs wordt vanuit een meer transdiagnostische visie neergezet. Zo is er onder andere een geheel nieuw neurowetenschapblok neergezet dat vertrekt vanuit de RDoC-functiesystemen en niet meer vanuit DSM-diagnose. Het zou goed zijn als de snel evoluerende kennis over bewezen effectieve transdiagnostische behandelinterventies ook snel haar weg vindt in de opleiding tot psychiater, maar ook in de basisopleiding geneeskunde. Transdiagnostisch werken impliceert oog hebben voor specifieke en niet specifieke oorzaken en mechanismen binnen de unieke context van het individu en daar ook naar handelen. Dat past bij een context-based, evidence-informed denkkader zoals beschreven door de Raad voor Volksgezondheid en Samenleving. Dit vermindert de focus op symptoombestrijding en impliceert afscheid nemen van de schijnzekerheden. En het betekent dus AJOS sterk opleiden in het begrip van individuele oorzakelijke en instandhoudende factoren. AJOS ook leren voorbij de grenzen van de huidige diagnostiek en voorbij de gemiddelde patiënt uit de richtlijnen leren kijken. We hoeven niet te wachten op een nieuw nosologisch systeem, want er zijn goed bruikbare frameworks, zoals klinische karakteriserings- of stadiëringsmodellen,
die toepasbaar zijn op de huidige brede syndroomcategorieën en het concreet werken daarmee kan al grote veranderingen in de praktijk aanbrengen. Het onderzoek zal de komende jaren uitwijzen hoe de inzet en timing van bewezen effectieve transdiagnostische behandelinterventies het best kan worden uitgevoerd. Duidelijk is in ieder geval dat de psychiater een brede basis moet hebben in psychologische, contextuele, biologische, transdiagnostische factoren en bijbehorende evidence-based interventiemogelijkheden. Ik kom dan bij de afsluiting. Het transdiagnostisch denkkader heeft de potentie om een relevante bijdrage te leveren aan de oplossing voor een aantal grote problemen in de GGZ en in de wetenschap. Een koersverandering binnen de psychiatrie gaat meestal niet zonder dynamiek of polarisatie. Het kan ook wellicht niet anders bij zo'n complex vakgebied als de psychiatrie en de enorme diversiteit in professionals. En dat er verschil van mening is, is uiterst relevant, zolang het positief convergeert naar vooruitgang. In de tijd dat ik met mijn PhD begon en mijn proefschrift The Ecogenetics of Schizophrenia schreef, zaten we nog midden in het nature-nurture-debat. En dat is er nu gelukkig niet meer. De ecogenetica won breed terrein in de psychiatrie en is nu breed geaccepteerd. Een meer algemene reflectie is dat we binnen onze zorgsystemen wellicht meer moeten gaan denken in acceleratie. In de zin van snelle adaptatie aan een snel veranderende maatschappelijke context. Hoe zet je zorg neer die als het ware vanzelf meegaat met de veranderde noden en visies vanuit de maatschappij? De komende jaren zullen sommige beroepen uitgestorven raken door digitalisering en robotisering, zelfrijdende voertuigen, etc. Andere beroepen zullen niet verdwijnen, maar anders worden ingevuld. De mate en snelheid waarin verschilt per beroep. De vraag aan wat jongeren willen worden later, is dan wellicht helemaal niet meer passend. Het gaat wellicht steeds meer om een set van skills, zoals adaptief vermogen en flexibiliteit. Immers wat je vandaag leert, is een paar jaar later al obsoleet. Dat geldt natuurlijk niet voor alle beroepen, maar laten wij nadenken over de implicaties hiervan. Hoe kunnen we bijvoorbeeld ingrijpende reorganisaties die veel kosten en een beperkte houdbaarheid hebben voorkomen en vanuit adaptieve zorgnetwerken blijven accelereren? Tot slot, als professionals zetten we ons dag in, dag uit, met hart en ziel in voor de patiëntenzorg. Ik denk dat in de basis iedere professional de mens achter de aandoening ziet. Zo leiden we op en ik zie het als een kernwaarde. We kunnen beperkt genezen en hebben relatief vaak te maken met vragen op het gebied van coping, acceptatie, het leven leiden met individuele kwetsbaarheid en weerbaarheid. En dat vraagt echt om meer personalisering van de zorg. Alleen als we als professionals dicht bij onze kernwaarden blijven en ons niet laten afleiden door externe factoren, zijn we zelf een van de belangrijkste drijvende krachten die de huidige praktijk binnen de organisaties waarin we werken helpt om op natuurlijke wijze te versnellen en tradities te doorbreken. Wil ik nu graag mijn dank uitspreken. Ik wil iedereen bedanken die op welke manier dan ook een bijdrage heeft geleverd aan het feit dat ik hier nu mag staan. Op de eerste plaats zijn dat alle patiënten die mij geïnspireerd hebben met hun openheid en mijn drijfveer zijn om de zorg te verbeteren en de juiste vragen te stellen in het onderzoek dat ik doe. Een speciaal woord van dank aan het College van Bestuur van de Universiteit Maastricht, de Raad van Bestuur van MUMC en de Raad van Bestuur van GGZE. Dank voor het vertrouwen. Het College van Toezicht, Helen Mertens, Annemiek Scholz, David Linde, Joep Verbucht en Bart Rutten. Dank voor jullie betrokkenheid bij deze leerstoel en de fijne samenwerking. Machtelt Ploeg, dank voor het stimuleren van een academisch en innovatief klimaat, voortbedurend op het werk van jouw voorganger Marie-Louise Vossen.
De mogelijkheden die GGZE biedt aan research practitioners is van onschatbare waarde. Jim van Os, beste Jim. Je hebt een onuitwisbare rol gespeeld in mijn professionele carrière. Als net afgestudeerde arts en PhD-student pioneerde ik al onder jouw begeleiding in de dimensies, spectra en syndromen en het genomgevingsinteractieonderzoek. De zaden voor het transdiagnostisch onderzoek zijn in die tijd al geplant. Therese van Amelsvoort, beste Therese, al voordat ik aan mijn promotieonderzoek begon, verbleef ik voor een training bij jou in Londen. En jouw enthousiasme, energie en ambitie waren aanstekelijk. En het is nog steeds een plezier om met je samen te werken. Dank voor de mogelijkheden. Lex van Bemmel wil ik bedanken als mijn eerste opleider in de psychiatrie. Lex, ik werd door jou bewust van de kracht van psychotherapie. En ook veel dank voor het gedegen voorwerk dat jij hebt verricht als oud-opleider van GGZE op het gebied van academisering en het teaching hospital. Ik dank al mijn collega-opleiders van GGZE, Tine Hendricks, Judith Rikkelt, Alexa Rutte en Marianne van Woensel. Tine, dank voor je fantastische rol als co-pilot in de opleiding. En Judith Rikkelt, ik zie uit naar onze samenwerking in jouw nieuwe rol als plaatsvervangend opleider. Ook wil ik de collega-opleiders uit de OOR en met name de directe collega's uit Maastricht bedanken voor de fijne samenwerking, met name Jacqueline, Marijn, Patrick en Jaco. Ik dank al mijn AJOS-psychiatrie, van wie ik elke dag leer. Jullie dragen een grote verantwoordelijkheid voor de nieuwe, goede GGZ van de toekomst. Ik heb er vertrouwen in dat de zorg voor mensen met psychische problemen bij jullie in goede handen is. Mijn dagelijkse ondersteuners, Tara Kierkels en Lianne Dekkers. Tara, onmisbare rots in de branding, reddende engel. Het feit dat jij nu niet in deze zaal zit, maar op de Tongense straat, is tekenend voor jou. Maar besef dat jouw plek hier is eerste rij. Lianne, wat ontzettend fijn dat jij Tara bent komen versterken en wat ben je moeiteloos ingestapt. Claudia Simons, beste Claudia. Dank voor je onverschrokken houding, de stabiele, fijne samenwerking binnen de onderzoeksgroep en het vele werk dat je verricht. Gelukkig krijgen we binnenkort versterking van Priscilla. Collega's van VIPE, collega onderzoeksprogrammaleiders en alle andere collega's van GGZE en van de vakgroep Psychiatrie en Neuropsychologie van de UM bedank ik voor de hele fijne samenwerking. Ik dank al mijn PhD-studenten uit het heden en het verleden. Petra, Sanne, Christine, Aleida, Patrick, Stijn, Kim, Judith, Bernardo, Anki, Hella, Tineke, Farouk, Linda, Emma. Zonder jullie geen onderzoek. Lieve vrienden, lieve familie, wat fijn dat jullie er vanuit alle windstreken bij zijn vandaag. Dank voor de gezellige momenten en de vanzelfsprekende steun als die nodig is. Speciale dank aan de lieve groep dames van de band. Dank voor het al bijna 25 jaar samen muziek maken en de even zo lange vriendschap. We mogen vandaag dan wel niet spelen vanwege corona, maar een feestje vieren lukt ons toch wel. Lieve ouders, het begint natuurlijk bij jullie. Van jullie heb ik geleerd open-minded te zijn en over grenzen heen te kijken, om door te zetten bij tegenslag en kleine dingen te waarderen. Lieve broers, neefjes, schoonzus, lieve schoonfamilie in Portugal, dank voor alles. Mijn lieve kleine Pepper, dank ik voor de lange wandelingen, haar eeuwige blijdschap en grenzeloze loyaliteit. João, last but not least, my beacon in life. Maastricht brought our lives together long time ago. The best thing that ever happened to me. We have crossed cultural boundaries and 2 years ago our personal boundaries were extremely put to the test. But beyond the horizon, the sky appeared blue. Ik heb gezegd.
Dank je wel, Machteld. Ook voor jou. Voor de mooie oratie waarin je een hele mooie onderbouwing hebt gegeven van je leerstoel. En ook de plannen die je hebt ontvouwd waarin mij opviel dat je heel veel wetenschapsgebieden en disciplines met elkaar verbindt. En dat is denk ik ook echt de toekomst. Excuses van onze zijde, want ik merk het nu zelf ook weer. Je hebt onder stresserende omstandigheden deze oratie moeten verzorgen, omdat de geluidskwaliteit ondermaats is, vind ik. En daar wil ik mijn excuses voor aanbieden aan jullie. Maar ik heb begrepen, de vice-decaan heeft nog geprobeerd of hij daar wat aan kon doen. Maar schijnbaar zijn er nieuwe kabels gelegd vanochtend en is alles nog niet helemaal goed afgestemd. Maar de stress is over en het is tijd om te relaxen, zeker in dit prachtige mooie weer. Hoe gaan we dat doen vanwege de coronabeperkingen? Ik wil de hoogleraren uitnodigen om achter ons dadelijk naar de binnenplaats te gaan, om eventjes Machteld te feliciteren. De rest van het gezelschap wil ik vragen om direct naar de locatie van de receptie te gaan, want die is niet hier, die is in het Rijk van Margraten, klopt dat? Oké. Dus helaas moeten we u verzoeken om direct naar die locatie te gaan. Dan sluit ik hierbij deze academische zitting. Ja.